Na 3 wedstrijden had met Friesland 1 punt in de ereklasse. Snijden we dan de eerste thuiswedstrijd. Zien een ploeg die het ook nog maar 2 punten had. En dus hoopt Peter Talsma met zijn team om de eerste oerwinning binnen te slepen. Dat moet een barretje Nick uit Greens. En de Greensers houden nota 1 keer won en staan dus een puntje boven met Friesland. Dit is de eerste gevaarlijke situatie in de wedstrijd en de strafworp voor met Friesland. Margriet Jorna benut dit boetekanske en met Friesland komt dus op een 1-0 voorsprong. Lang houdt het net staan, want Nick is natuurlijk een ploeg die al jaren op dit niveau acteert. En de Greensers binnen Toek rennen uit naar 4-1. Onder meer door deze treffer van Jorn te Nekker. En dan kan met Friesland in de achtervolging bij Marvin Smorenburg en Timo Roam Sim. En die is dan ook trefzeker 2-4. Het verschil wordt weer wat litser. Het waar is prachtig, er staat haast geen wien en dus zo'n je een soort doelpunten verwacht je. Maar dat voel al. Want het vizier weer lang net altijd lieke scherp. In dit geval mist Jan Visser toch een goede mogelijkheid op de ontsluitingstreffer. En dan is het Nick aan de andere kant die de voorsprong uitbreiden kan. En dat doen de Greensers, want ze rennen uit naar 1-2. Onder meer toch deze treffer van Friso Bode. De time-out van Peter Talsma, want ja, er moet wat barren met zijn team. Het krachtsverschil is net zo groot als de uitslag suggereert. Maar ja, die goals die willen zo moeilijk vallen. Mooie paas en dan de treffer van Pauline Kastelein. Keurig doelpunt en dan is het verschil weer wat litser, 4-1. En met Friesland die zal in de eind van die eerste helft dichterbij sloepen. Jan Visser van Oorstaan en Beats Koft is het verschil nog maar 2 puntjes, 6-8. Nog altijd in het voordeel van Nick. En dan de tweede helft met het offensief van met Friesland. Er wordt keihard werken en er wordt hier ook een strafworp versierd. En die strafworp is dan voor Wiebe Huytema. Hij kan het verschil weer ombrengen naar Ingen, maar dat ligt er niet. En dan het schot van José van der Werf wat ook misgeet. Ja, en dan is het dreig om dichterbij te komen. Sjocht de bank van Nick ook dan tevreden aan. 8 minuten spelen in die tweede helft en nog altijd geen treffers. Opmerkelijk. En dan de actie van Jan Visser en de dubbel die het helemaal misleert. Ja, dit binnen dan toch die kansjes die je benutten moet. En oors wordt het aanstraft. En dat is wat Nick dan ook docht. Met deze goede uitspelerkans wordt het toch Iris Arends 6-9. Ja, daar had met Friesland toch wat lezen litten. De kansen winnen er wel, maar de goals net. En Nick kan op een nij uitbouwen. Correct als in de eerste helft spelen ze dat bekwaam uit. En ze pakken weer een grote voorsprong. 8 tredje terug Suzanne Veldstra. En de laatste minuten met Friesland dan beziek je dat verschil wel iets te meiden. En dat wordt litser. Marvin Smorenburg met zijn tweede goal, nog een tredje. Dik het 10 minuten nog te spelen, dan is er nog van alles mogelijk. Op een nij het vak van Marvin Smorenburg. De goede rebound van Timo Roam Sim en die maakt het zelf al. Halve viertje, nog 3 verschil en er is nog tijd voor de ploeg van Peter Talsma. De laatste minuten dan met Friesland die het aandringt en Marvin Smorenburg die het verschil weer litser maakt. 12-4. En binnen dan weer de details die de wedstrijd beslissen. Want met Friesland is echt net volle minder, maar mist wel krijgt wat meer. En dat betekent dat Nick hier wint in Friesland met 12-4. Joert vond ik met name dat we wel een stukje reboundkracht misten. Dat wij voornamelijk de eerste helft een protte schoten van de aanvang wat terug Nick. Ik vond dat we dat de tweede helft heel goed dienen. Dat stuk Schenkoers dat wij langere onvallen hier. Maar met name bij ons Joert weer de schotkracht die het gewoon ontbruts. Het spul en de spelopvatting en verdedigend wie we absoluut minder als Nick. En alleen zijn we in een bepaalde omstandigheden krijgen we toeker. En dat weet ik dat het verschil, Joert.